Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. We krijgen te maken met een westelijke stroming. Dat betekent dat er meer wolken onze kant op komen. Dat kunnen we ook zien als ik de computerberekening erbij haal. Van het westen uit neemt de bewolking geleidelijk aan toe. En in de loop van de nacht naar zaterdag gaat het regenen. De regen trekt verder naar Duitsland en ook in de Alpen kan er wat sneeuw gaan vallen. En morgen overdag hebben we te maken met een westelijke stroming met veel wind vanuit het westen. En van tijd tot tijd vallen er ook een paar buien. Ook in het noorden van Europa is het wisselvallig met veel regen en wind. Meer naar het zuiden toe, daar is het rustig en droog. Het is lenteachtig in Spanje en Portugal. Maar bij ons gaat het waaien en dat gebeurt vanavond al. Vanuit het zuidwesten neemt de wind toe en ook krijgen we geleidelijk aan meer wolken. Maar voordat het bewolkt raakt, koelt het eerst nog af tot net iets boven nul in het oosten van het land. Dan neemt geleidelijk aan de bewolking vannacht toe en loopt het kwik geleidelijk aan op. Het gaat regenen. Van tijd tot tijd wordt het dus nat. En dat is het ook morgenochtend. In de loop van de dag krijgen we ook wat drogere perioden, maar lang duren die niet. We zien vaak wolken en het is ook vaak nat. En ook waait het stevig vanuit het zuidwesten, windkracht 6 tot 7 aan zee. Mogelijk zelfs stormachtig, windkracht 8. En vanuit het zuidwesten komt er ook zachte lucht onze kant op. Het wordt 9 of 11 graden. Ook op zondag zien we veel wolken met van tijd tot tijd nattigheid. Het waait nog steeds stevig, misschien zelfs storm, op windkracht 9 op het Waddengebied. En het wordt dan 10 tot 11 graden. Maandag draait de wind naar het noordwesten. Dan zien we de zon wat vaker, maar er kan ook een winterse bui gaan vallen, want de temperatuur gaat naar beneden. Het wordt 6 tot 7 graden op de maandag en de dinsdag. En als we kijken naar de pluim, dan zien we dat volgende week de temperatuur rond de normale waarde voor de tijd van het jaar ligt. Met overdag 6 graden en in de nacht kans op vorst. Ik ben Diane Woei van Weerplaza.nl.